Streekomroep RTV NOF is vanaf 1 maart 2020 start met het zogenaamde pilotproject. Hierdoor is er een professionele redactiekamer en een tijdje later is direct begonnen met een intensievere samenwerking met Omroep Friesland. Wij zijn heel positief en waarom op de aard aan het twee hier. Het wie in het begin een beetje ziekje, want RTV NOF hier wie een volledig vrijwilligersorganisatie en had zich ontwikkeld tot mijn professionele redactie. Dus in het begin we dat natuurlijk ziekje om dat op zijn plek te zetten, maar het rent nou echt supergoed. Mooi positief is eigenlijk dat het project Omroep Friesland inmiddels ook hier bezig is. Dat is examen vloeit met het pilotproject. En dat alles maakt mij elkaar dat het pilotproject daar rond 2 jaar heel positief vooraan is. En we zitten nog wel even naar het vervolg te zien. Hoe zie je het vervolg? Ja, het vervolg is dat in die zin het pilotproject nou stopt. In die zin van dat de subsidie daarvoor stopt. Dat betekent eigenlijk dat we omklappen hebben bij het ministerie om die pilot om te zetten in een structureel verhaal. Dat was de bedoeling van de pilot oorspronkelijk. Er is nou een dimensionaire status, dus het kabinet neemt daarin ook geen beslissingen. De gemeente had dreig. Die zit ook met een beperkt budget, dus de gemeente kan daar even net in bijspringen. Daar hebben we gesprek mee gehad. Dus we zullen nou in die zin het pilotproject in afgeslankte vorm zelfstandig eerst terugzetten moeten. Maar wij hopen wel dat er op een gegeven moment een structurele oplossing komt uit Den Haag. Van alle kanten werd alles op alles zet om die basisbekostiging los te krijgen. Nou, wij hebben zelf de gemeente vregen, de Fjouwerbelutse gemeente, die RTV NOF vregen om een brief te sturen naar het ministerie. Om te gaan van dat de ontwikkeling daar in de periode wel zeer positief is binnen. Dat zien we op alle vlakken weer waarom. De gemeente had dus een brief gestuurd naar het ministerie om hen direct op te wijzen. En ik moet dat het zonder zou wijzen dat RTV NOF terug zou vallen naar een vrijwilligersorganisatie. Daarna is het de brancheorganisatie NLPO er ook waande in Den Haag om direct voor te lobbyen. En de 20 omroepen die in deze pilot zitten, dus eigenlijk deze proef draaien, die hebben zelfstandig nog contact met het ministerie van alsjeblieft, zet deze pilot om in structureel beleid, want het blijkt wel dat de pilot succesvol is. Dus het is echt een opdracht van het kabinet om zo snel mogelijk voor lokale omroepen structureel beleid te ontwikkelen.